wist ik even net wat ik zeg. Daar doen een beer op Schiermonnikoog zeg. Beer boeloe, boeloe de beer. Wat, beleven te deze keer. Vrouw Holle. Nou, dat wie just rek wat net. Het hele eiland wie in de put van Beer Boeloe sprongen op ziek naar een grutte jild. Rinnen, Laske, en pakken was pakkenkist. Auw, Willem. Dit is niet grappig. Vang er jout neer. Mijn moeder wordt van oor hebben. Piekje, we krijgen vuurten van al dat geld. Ik mag er maar even horen. Os komt er niet van Beer Boeloe te lanen. Ben ik bang? En Sjernodus. Hopla. Wieke springt ek in de put. Als ze even letter de oren zin komt onder, had ze net stilzitten. De oren hebben er liek was geen eeg voor. Ja, weet je wel. Ze liek je wel. Roesje, de meisje. Hoi, je bent ik al. Zei Wieke als ze Beer Boeloe zucht. Er wie een Bjemke, maar appels die plukt van de masten. En ik had de bal lekker overhellen. Die je kleert, snapst vol. Hoi, Wieke. Maar elk ropt en raast toch ook waar. Als jou meen dat wij heel een tal door die akelige lange en justere gangkroep binnen om hier jouw kessens op te scotchen, nou, dan binnen jou goed mis. Zo'n mooi doet leeltje vrouw Holle, die het elk vreegt om even te helpen met haar werk. Correct. Wij hebben thuiswerk in de ochtend waar onze eigen kessens bijgelieks. Die moet ik nedig opscoren worden. Nou ja, het is vanzelfde ik geen werk van Malje. Die kessens bedoel ik. Zei het zijn kekeltje. Ik begin er net hoor. Nee. En ik kijk net. Vindt Klaske de knie. Wij hebben genoeg van ons eigen. Was mij even helpen, Beer Boeloe? Vreeg Wieke dan. Ik zal die oude vrouw haar kessens even opscotchen. Zoveel werk is dat net. Vanzelfs, Wieke. Ik help jij. Vanzelf. Zei Beer Boeloe blied. En zo zit dat. De jaren scotchen ze de kessens om te vieren eruit stowen. Ja, vieren. Ja, dat nog maar hier nog denken. Ja. En sjuch piepje nodig. Leuk, kessels op scotchen. Als ze kleer binnen, krijgen ze van vrouw Holle elk een apel en een lolly. Die dankje. En sjuch, daar is de poorte. Daar kunnen je hem weer naar poppen. Goeie. En de oren? Haast worden ze jet. Van pek en vieren. Het is schandalig. Dan ligt het op. Zo is dat meisje net. Mits uw praktiek. Het mag voorbij worden, zeg ik. Hoi, wat? Is dit nou een bennenregen? Schandalig. Het is maar goed dat het niet is. Zij is het. En voorast lekker sliepen.